Zo'n bedrijven uit de regio binnen in de aankomende weken de dupe worden van een inbrekersschilde. Ook bij autobedrijf Lijnsma in Gietjerk kwam een verdachte troch een ruutje bovenin het pand binnen. De ondernemer looft een belening voor de gouden tip uit van €5.000. Dat doen we natuurlijk ook niet samen. Er zit heel veel geld, maar de meeste sieraden zit emotionele waarde in. En dit soort dingen is gewoon belachelijk. En dat zo vaak gebeurt nog georiënteerd en in deze omvang. En in de lietse straal in principe. De matten een keer het zien lamp rennen. Nou, als je zus hier had de koevoet zitten. En op de zijkant met een heel grote schroevendraaier. Dan had het hier brutsen. En inmiddels dit week steek nog uiteraard zit er even naar op. In het puzzeltje, om het samen te zeggen, missen we toch nog wel wat dingen. Ze beheren van 1 uur dat nou ja, zeg maar ongeveer een hele uur binnen was. Daarna bij de buren een uur lang totaal. Dus ja, en wat ervoor en daarna, daar missen we gewoon stikken. Hebben we hulp voor in verregeld. We gaan een auto voorbij zo rijden. Net heel scherp, maar ja, als er iemand is die gewoon huis rijdt, meld hem ook even. Kunnen we het uitsluiten. Meerdere ondernemers hebben het vermoeden dat het om dezelfde inbrekersgilde gaat. Ook de man met dezelfde kenmerken komt op camerabeelden. Bij meerdere bedrijven hield hij het weer waarom. In Jestrum was JTB Solutions van Jan van der Bij ook de dupe van diezelfde man. Vervolgens hebben ze hier verschillende diagnoseapparatuur. Wij stellen mij vervolgens laptops en op die laptops staan verschillende software om auto's mee te programmeren. Het gaat om €1000 zo'n skeer, liek als bij Lijnsma. Van der Bij staat in contact met de collega-ondernemers en had zijn eigen speurtocht intussen stopzet. Hier wacht het de uitkomsten van het politieonderzoek aan. Vervolgens begint alle scenario's in de holle te hellen van dat zou dat wel eens kennen of misschien is dat het wel of die of ja, de best het spoor eigenlijk zelf ik bijster. Dus nee, dat is geen aanknopingspunt om te hellen. Ja, we hebben best wel wat tips gekregen. Daar ben ik iedereen dankbaar voor. Maar ik uit die collega-bedrijven komt toch wel een naam. Zelfs ik een wemplak en een adres willen varen. En dat is wel concreet. Hebben we ook bij de politie deadline uiteraard. En die komt steeds weer waarom.